Kadetjes. Daar had een tijd Westmees en dan wisten wij op het dorp net wat kadetjes wienen. Dat ben broodjes, no? Maar dat wisten we toen net. Dat je dit schets voor. Bouke Carrie er wie net al te goed. Vers zette geld neer de dokter. En dat boze on, dat er maar een rampele samt komen die de waardjes van Bouke naar dakken koer. En zo de aan de voelen op geen billetsjes. Wel wat een vreemde postillon, maar goed toek in alles. En hij moet ook wel liek horen wat het moeilijk kon belangen, zo de wanden. De gaan ze eerst met Boukes in riederij, wief, kedde en wijn de boeren in bij de winkel langs. En toen bij Bouke in huis hartje naar de laatste aanwijzings. Bouke lei wat jarmoerig met de wielige holle dat bed uit. Doet kijpen met fleur en vaasje, 3 bakjes koffie en een viertel kellepoort versneuvelen hier. Kreeg het Bouke zijn boekje en platleer, dat mocht het broeken die dijs. Smeerde de ene voet door de oren en zei fleurig: "Zo, kom nou maar op met de krijgsartikelen." Bouke ziek hebben. Vierstoer dwillerstochter. Als dit jood goed komt, dan komt er meer goed. Maar ja, dat wie geen oren. Hij moest het met deze vrijboetser doen. Ik zal hem goed instrueren, dochter. Hij loopt hem zelfs wat omheen, het wieft terug om een kersen in de regen, dus zet er uiteen. In het oren dwaart maar eerst naar dominee, hè? Maar net de wiel van een bel loeken, ja, dat kan mevrouw net hoor. Kemper schreeuwde: "Het staat geschreven, zei dominee, bel mevrouw." Verder maar. Dan was een ebele bakker voor het mol, dat is een minnebetaler. Het staat geschreven, ze Kemper, ebele skurf in de pongen. Verder maar, Bouke. En dan was een Bijlske Buikstraat, maar de winkel zien Foutschem, die is doof. Het staat geschreven, ze Kemper, BB Razen. Bouke griesde, maar goed, hij moest er toch heen, dus. En als nou in de stad en bij de winkels komt Kemper, jongen, goed fatsoenlijk, ja, en evenredig, wist wel Kemper? Nou, Kemper wist het wel. Bouke zei: "Je kunt je maar rustig deljan. De stadlieden zullen van de media niet eens roepen kunnen dat ik Bouke net ben." En zo zei dat. "Ben er ook nog speciale dingen dat ik om denken moet?" "Nou, och," zei Bouke, "wat zeg ze? Ja, peer. In de mattenwinkel kregen ze likens overal ek een sigaar, maar ze ben net te smoken. Daar staat ook een houten kistje, maar daar had nog nooit een karrie 3 uitgehoord. Oh, dan maken we dat even verhoren, ze kijken. Nog meer? Nou, ja, bij de Zuidse grossier kost wel eens vrij hoe het met de vrouw is. Dat mensje sukkelt nou al wat en het scheelde mij verleden week een dubbeltje meer. Ik hoop je het water neemt, ze kijken. Nog meer? Eenmaal, andermaal. Oh, zei Bouke, nog 1 ding. Dan mag ik naar de klaaiwinkel, nou. Ja, broekenopzicht van Master Jouke, je stiert het, hoe zo? Let hij dan helpen toch King Marcels. Die heel wieze winkel van me door hoors neer als kniezen. Kijk, Giel Reiner zei: "Hoorn op mijn het, dan zullen ze je het goelen." Ze weer beleven. Nou meer, Bouke? Maar die zakken schot hol je naar onder en wilde. Nee. "Wat jou deed," zei Bouke zijn wiefprot. "Ja, ik geloof ik zeg even. Maar goed, waarom had ik het hier?" En hij wies naar Bouke. Hij had hem vissen te volle zwaar gemaakt. Maar jongens zullen er juichen, Bouke is groot, maar Kemper is zijn profeet. Mooi. Fluitend kamerboeten door. Hij jekke de zielen in, wipte op een vrachtwagen en zei: "Nou maar, hoepla, oude troela, de beentjes van de vloer." Het weer kostelijk mooi waren en hij hier schoon zin. En hij hier vertjeeën, zijn malle vellen vergeet meenemen en al den deurlijke sigaren. En op een keer al die plezierige belevenissen in de mattenwinkel. Met zieke zuurtje meisje. En net even vergeten die leidje de winkel van mijn beking, maar die blinders. Als iemand hem voorbij kwam, dan roep er: "Goeie!"
En als gewoon op het land arbeidend verwonderen en hem zeggen, roept er ekkel om 10 en wund te sparren. Ja, het is Kijmpe mollenjager. Ik moet voor Bouke de stad, Bouke leidt plat. En hij striekt met de hand hoe plat dat Bouke leidt. En als er rond Holleschooltje vernam dat je het begrepen, raasde het aan eier informatie hand aan de moelen. Verzet de kjeld, zei de dokter. Dan steken ze de hand op, begrepen, over en sluiten maar. Doet het dat door het dorp inrieden kwam, Foutgem, houden stil bij de posterij. En roept vriendelijk, dominee die in de tuin te blomken. Morgen dominee. En dominee, ook goedemorgen. Hé, dat is Kijmpe geloof ik. Nou, ik weet het wel zeker dat ik Kijmpe ben, zei Kijmpe. Bouke leidt plat. Verzet de geld, zei de dokter. Oh, zei dominee, en dan is Kijmpe zo goed en rijdt voor hem naar de stad. Dat vind ik nou toch wel mooi, hoor. Ach ja, zei Kijmpe, van Jild en goeie woorden door je soort nou. Ze laken allebei, maar doe zeg Kijmpe de bel. Dit zegt ze. Zodra ik boodschap heb, wat denkt dominee? Oh, bel maar even, Kijmpe. Ja, dat kan ik wel aan. Maar toen Kijmpe de hand beneden aan de bel hier, zei er wennen dominee, die het alweer aan het werk weer en zei Schrutel, kent wel leien, dominee? Ja, natuurlijk, zei dominee, hij zit er toch voor? Nou, dat is echt zo, zei Kijmpe. En hij die een raam aan een schillen als mas de hele pasterij van Bobben. Dominee stiek van schrik en dalia dwestroch. De deur werd hier beschut en daar stier mevrouw Reer van Lulkes. Ze zei, of denk je dat we doof zijn? Wie ben jij? Kijmpe mevrouw, Bouke leidt plat. En had er ik boodschepen binnen. Nou ja, smeert hem een plat korken in de handen en blafte voor een kwartje kadetjes. En voordat Kijmpe vrije koe wat voor dingen had dat wieren, en werd er zijn helmast, klapte ze hem de deur voor de noos dicht. Hij wilde eerst nog een dominee vregen, maar dan zoet wij dat hij net capabel van zijn werk weer nou. Dat hij had het kork omheen en zei, wolbraadschip dominee, hè? Ja, kadetjes, zei dominee en laken. Ja, lekker, zei Kijmpe. En hij laak ik, maar hij dacht zelf meisje beneden, weet ik, jong mij bedomen mevrouw naar doorkomt. Toen de eerbele bakker hem 10 zak mol bestelde en erbij zei, Kijmpe sjouwt zijn jongen wel even te plak, nou? Zei Kijmpe, had jou met het 10 kwartjes vraagt voor u betalen, jongens, net. Bouke leidt al plat. In het winkeltje bij BB raasde, zeg het maar van, wat moet werden? En zwelkje voor de kachel met een tigerkap erop, zei Bijs. Een tiger erop? Meestal kun je daarbij. Al ben je zo'n bang. Maar ze verstiert net dat ze zei, nee, mijn man, ik hang je man. En toch van jou een fine witte matten, ja? Komt in orde. Zo'n de heren net een strogspuitje leren kennen. Ze verstiert wel net. Ze zei, oh heer, nee, ik meisje mijn kleren zelfs. Nou, de jongen maar oer en riet naar de stad. Doet de wijn te plakstie en de kar op stal, breed in de krabben. Zit er een schoft in het vrachthuis. Eet onder de hand zijn brug op met een kop koffie en 2 berenburgers, couleien. En stippelen daar de tocht uit langs de verschillende adressen. Met als laatste de mattenwinkel, de broekeman, het zuurtje meisje en de apotheek. Want dat zoen de hichtepunten worden in zijn staartreizen. Het roen al net treien doet de gewone bradskippen die hier. En hij stevende nood dat de mattenzaak in als wennen hij daar. Er was de winkelman die het bij de deur stie en hem het wolkomt daarop met een knik voorbij. Naar de twambank dat op het eind 2 sigarenkistjes stien en blikken en wat achteraf en houten. De keerplan voddelde hastig achter de twambank en zei, zeg het maar gauw, want jou hebben druk, zie ik wel. Ja, zeg ik even, Verbijtske Buikstra, grutte steken, te fout, mijn kachelswilkje, met een tigerkop erop. Waarom een tigerkop weet ik net, want het mensje is doof, vrij faam en mag het haar jurken zelfs.
Nou, dan moet ik even om lachen, zei de man. Dat gun ik jou van harte, zei Kijmbe, en dan voor B, dat is dezelfde, hè. Tolwe jou wit en modder, fjouweren op elkaar. Nou, dat komt kreeg in adder, hoor, karieder, en dan mag ik jou zeker wel een sigaar aanbieden. En hij houdt hem lights in dit blik en een kistje daar. Kijmbe zei, ja, maar net u dat kistje, meneer. Bouke leidt al plat. Het houten is theater. En vliegt de man wel wat beteuteren, beer hem hier uit het houten hoor. Dank u, zei Bouke. Had meneer nou echt nog een vlam gehad? Ja? Dank je wel, dan zal ik meneer een goeie rieën, Jan. Hij blaast een sjokke reekwolk uit en zei, je hoeft mij net te leeuwen. Maar wat jou sparjoene sigaren, verspielen jou 100voudig aan de klanten. Hoort, zegt het voort. En hij stapte zijn koning naar de deur. Ja, maar horen, zei de man, wat moet ik dan met die anderen? We hebben er nog 5 kistjes van. Eén voor hier onder het dak om de trein lezen, zei Kijmbe. In de grote klerenwinkel zag er de leefste verkeerpster uit. Ja, die maar. En zei, doe eens mij wel even helpend leeuwen? Graag, zei Leeuwen. Zeg u het maar. Nou, dan dokter, zei Kijmbe. Fjouwer streepkebroeken op zicht van Master Zielstra. Streepkebroeken, is van. Oh, u bedoelt fantasiepantalons. En ze lagen. Nee, zei hij, ik bedoel streepkebroeken leven. Oh ja, maar dat is hetzelfde hoor. Kijmbe zei er ook niet van. Maar alweer zouden binnen mij streepkebroeken besteld en dan had ik streepkebroeken hebben ik. Op dat stuit griep de eigenaar zelf in. Dus ik zei, joh, zal een streepkebroeken hebben. Hij schoot het van de kant. Ik zal wel even juffrouw. Nou, streepkebroeken nou. En toen zei Kijmbe, nee, ik wil dacht maar fantasiepantalons hebben. Nou, dat kan ik, zei de man. Ja, maar net van jou, zei Kijmbe. Van haar. Doe maar even, laat Kijmbe maar eens wat zien. En daar kwamen ze voor ja. Weet u de maat ook? Nou, dan weer Kijmbe gauw oeruteriën. Nee, van gezegd. Maar omspan mij maar even met lint. Master en ik ben van dezelfde lichting. En dat dierleven. En ze brachten er een onvergetelijke tier terug. En doet er het pak broeken onder de eren met haar afvoeske, zei er plechtig, jongvaam. Mochten wij het geluk hebben dat Bouke in Nijwijk nog plat leidt, kom ik weer bij jou in broeken. Al mas ik ze allemaal je buis in het warp de broek van God snijden. En zien de chef die hem de doorhieven die in mijn gezicht, als we de Kijmbe er wel uit waardje, zei hij vriendelijk, wat is leven mooi net meneer. Bij de zuurtje grossier wie Kijmbe maar wat juistig. En doet de zaken afhandelen wie zei er, ik mast jou van Bouke vrije, Bouke leidt plat, verzette kjeld, zei dokter, hoe dat het mij jouw echtgenote is. Oh, dat vind ik aardig. Nou, door Bouke de groeten is maar weer en zie dat het mooi opknapt. Zo, en dat is van jou. Dank je wel, zeg even. Wat ik zei, hoe is het met de band? Ja, ik ben hier nou dags. Maar die winnen spietige nog al je zoen. En zo rekken naar het laatste adres, de apotheek. Het kwarken van Doemen is mevrouw onder eren. Hij weet hier het woord kadetjes nog net oncijferen kennen, dat het zo hier de toch wel Latijn wijzen. En dan was je naar een apotheek dan, hoor. Er stond een lidsman heerke efter in de zaak en die kwam bij hem. Op zijn grauw lief, huppel en breed gehouden horlogeketting en hij laken kuiltjes in zijn bolle wankjes. Een recept, vriend? Nee, zei Kijmbe, van kwartje kadetjes voor dominees mevrouw. En hij zou met kwarken tarikken, maar dat misleren. De apotheker liet het in één benauwd te krijgen. Hij kon nog correct zeggen, dan moet je bij de bakker zijn. Maar toen barst er uit die zo'n geweldige lights bij dat hij er blauw van omhollen. Het horlogeketting wipte met schokken van het grauwe lief omheen. Maar in één stapper, want Kijmbe zei, voorzichtig met jouw pansen, meneer, het wordt sangriëmerij, als er wat ploft. Eruit, rent, kraait het lief. Dat weer de bedoeling, zei Kijmbe. Bij een bakker kochten nou wel voor kwartje kadetjes,
Winnen gewone broodjes. Maar onderwijs naar hoe zie je er hier voor je op. En toen er bij Ebele Bakker het mool bracht en de vrachtbad hier, vregen, hoe is dat wel een Ebele, jongen? Bakken je hem geen broodjes? Ik moest verdoemen, is mevrouw gewoon meenemen uit de stad. Dus zei Ebele, dat mens kan laat alles uit de stad komen. Zit dat zo? Just jawel, zei Kempen. Van Bijtske Buikstra ried er fleurig naar de pasterij. Hij joeg weer een raam ohne schillen en doet mevrouw de doorriepenen en nou wiet van lulken, zei, hoe ben jij het weer? Zei, ja mevrouw, en hier is het korken ook weer. Leeg. Wat, zei ze, heb je geen kadetjes? Nee mevrouw, zei, die dingen ben in de stad alleen op recept. Maar je kunt ze je wel bij Ebele Bakker krijgen, alle dagen vask en die van Juster voor heel geld. Mevrouw zei, en jij hoeft hier niet weer aan te komen, hoor je dat? Bedankt, ik uit naam van Ebele. Jong mevrouw, en als we hier doen is zelfs, zaweerdig treden hij de vrachtwijn. Een oorloede letters hier er bij Bouke in huis om af te rekenen. Zijn die hier er al in de boes en toen vregen Bouke die het weer heel dat bed uithingen. Alles is dag zo je goed beslaan het Kempen. Boetewenster Bouke, ja ik mij wel zit het koe net beter. Ik zal die even uit de doeken aan. Bij de mattenkeepman kreeg ik vertoon een goede sigaar. Dankzij een alderleers winkelfamke weet ik nou het onderscheid tussen streepkebroeken en fantasiepantalons. Het zuurtje meisje en haar nijteen ben aardig zoen. En bedoelen is mevrouw ook net bij te komen. Bouke waard was zakjel als Kempen en Gertje hem net keert hier dan weer de roerde vlier kwakt. Doet Kempen hem optillen, zei hij weer, Kempen, smeren, dat is de beste, wat haast om uithalen, hè? Oh. Kempen leidt Bouke eerst leerderik te plakken, toen zei hij, ik wat uithalen, Bouke. Mevrouw had wat uithalen. Die keepert verdoen de kadetjes bij Ebele Bakker onder het motto, wat het eigen dorp u biedt, koopt dat in de vreemde niet. Dankjewel.